is vol lullen, het hoort me spijt. Maar aan dat gelul heb je niks. Ik ben schuldig, et cetera, et cetera. Ik heb niet nagedacht. Dat was goed, want anders was het nooit zo bijzonder geworden. Het komt gewoon zo niet op tijd. Je weet hoe snel ik me kan ergeren. Je hebt het weten te ontwijken. En ik sta nu met beide benen op de grond. Shit, het komt niet uit. Strakke planning in alle chaos. En zelfs die weet je nog overhoop te halen. Je betekent veel... Hij wist wat hij wou, en ik niet. Hij was ongeschonden, terwijl ik mijn hele leven al in een achtbaan zat. En bij hem hoefde ik me niet anders voor te doen dan wie ik eigenlijk was. Dat stelde me op mijn gemak. Ik vond me rust bij hem, ik kon mijn verdriet bij hem kwijt. Ook al wist hij eigenlijk niet hoe hij daarmee om moest gaan. Hij had nooit echt verdriet gekend.